Bah, Guillaume, voilà des supporters francophones ici, hein, du côté du Berscott. Ça fait partie de la posture, la direction, et c'est un néerlandophone, mais ils sont tous derrière nous, hein. Aujourd'hui, gros match, hein, vous étiez un petit peu dans le creux là, avec ce point sur 9. On va pas dire que le doute s'est installé, mais ça fait du bien ces 3 points. Oui, on a recommencé la deuxième période de manière très, très difficile. On savait que notre statut allait changer. On était un petit peu l'équipe surprise, on devenait l'équipe à battre. Les équipes s'adaptent beaucoup plus à nous. Donc voilà, on a dû travailler beaucoup pour essayer de réimposer à nouveau notre jeu. Rollers, c'est une équipe qui nous plaît bien. On a gagné tous les matchs contre eux. Maintenant, voilà, il y avait encore du déchet, mais on a vu de belles choses. On a su reposer notre jeu devant nos supporters, reprendre les 3 points. Ça nous, j'espère, relance sur une bonne série pour terminer cette deuxième tranche. Ouais, la deuxième tranche, l'idée, c'est forcément maintenant que vous avez la première en poche, c'est d'aller la chercher, hein. On imagine que l'ambition, elle vient, enfin, ou l'appétit vient en mangeant. C'est là que le match ici était très important parce qu'on a toujours, nous, à l'œil, le classement général. On est deuxième, mais avant ce match, on était à 5 points du 5e, la place qu'on ne veut pas, vu qu'on veut terminer à tout prix dans le top 4. Et ici, on recreuse le trou avec Rollers, c'était plus important aujourd'hui. Même si, on a envie d'aller chercher cette deuxième tranche pour éviter la finale, le plus important aujourd'hui, c'est qu'on recreuse l'écart avec le 5e. D'un point de vue personnel aussi, une action là pour ce but, vous partez du milieu de terrain, hein, quasiment. Ouais, c'est des actions que j'aime bien faire. Ça me rappelle un peu mes premières années quand je vais plus dans une place plus offensive. Mais ici, avec Jorundom, on a la chance de pouvoir tous les deux évoluer et au bac et à l'entrejeu. Donc on switchait beaucoup et donc ça nous laisse plus de liberté. Et quand on vient derrière, ça crée toujours une surprise. Et c'est ce que j'adore. Donc j'ai très apprécié cette action. Maintenant, d'ici la trêve, l'objectif c'est quoi? De prendre le maximum ou il y a on va dire un objectif point qui doit être atteint? On n'a aucune pression, hein. On a la première tranche, on recrée un trou avec le 5e. On a juste envie de gagner tous les matchs. C'est bateau dans le foot, mais je vais vous dire aussi qu'on prend match par match et il en reste 2. Tubi, c'est toujours difficile et puis on essaiera de terminer en beauté ici avant les courtes vacances. Jorundom, fijn dat ik je nog eens mag interviewen als matchwinnaar dan nog. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ik kan me herinneren dat ik denk 4 jaar geleden exact dezelfde goal heb gemaakt tegen Roeselare ook in het begin van de wedstrijd. Dus dat is een mooi toeval en gelukkig levert het vandaag ook de winst op, want dat is wel het belangrijkste denk ik. Na een periode dat we het wat moeilijker hadden, dat we niet meer konden winnen, was vandaag echt wel belangrijk om die match, om de 3 punten hier thuis te houden en dat is gelukt. Al jullie doelpuntenmakers waren afwezig, dus er moest wel iemand opstaan. Ja, inderdaad. Goh, ja, maar ik denk dat we nog altijd wel een fantastisch elftal kunnen opstellen, ondanks alle afwezigen die er deze week waren. En die jongens die nu hebben gespeeld, hebben denk ik wel een kans gekregen. Het was wel een mooie wedstrijd die we misschien wel vroeger hadden moeten afmaken. Inderdaad, die 2-0 had er zeker mogen komen. Dan had je ook nog een assist achter je naam gekregen. Ja, inderdaad. Ik had 2 keer denk ik de kans gehad om daar om de score uit te breiden. En dan dat lukt helaas niet. Dus dan is het natuurlijk nog wel een klein beetje bang afwachten. Maar om eerlijk te zijn denk ik niet dat ik me echt nog een kans kan herinneren voor hun. Dus ja, al bij al wel denk ik een verdiende overwinning. Ze kwamen wel, maar in de zone van de waarheid lukte het niet of waren jullie zo sterk? Ja, ik denk wel beide. Hè. We hebben vandaag inderdaad weinig of niks weggegeven. Verdediging stond er, maar dat is wel de verdienste van heel de ploeg. Hè. Het was ook niet de gemakkelijkste wedstrijd. Het veldje lag redelijk glad bij. Die bovenste laag was al een beetje aan het aanvriezen. Dus voetballend kwamen we er niet altijd even gemakkelijk uit. Ik denk iedereen heeft zijn taak uitgevoerd en terecht overwinning. Dit is al de tweede wedstrijd opeenvolgend dat jullie met 2 rechtsbacks spelen. Guillaume François en jij. Maar dat loopt wel lekker onder jullie beiden. François die dan soms slim weg is en jij pakt over. Ja, inderdaad. Ik moet zeggen dat het heel goed loopt. Wij zijn denk ik ook wel 2 types die verstandig genoeg zijn om en ook die posities aan kunnen. Dus we hebben er allebei al gespeeld, al is het rechtsvoor of rechtsachter. Dus als de ene weg is, dan blijft de andere en zo switcht dat. En dat gaat eigenlijk heel goed. Ik denk in de loop van de tweede helft hebben we ook definitief van posities geswitcht. En dat gaat heel goed, die rechterflank. Dat zit goed in elkaar en dat creëren we ook wel wat. En jullie kunnen het elkaar ook, heb ik de indruk, ondanks het feit dat jullie toch concurrenten zijn voor dezelfde plek in principe. Ja, maar ik denk dat iedereen wel concurrent is van iedereen. Want volgende week zijn dan, zoals je zelf zei, onze topschutters er weer bij. Dus dan kan het weer zijn dat er wijzigingen gaan zijn in het team. Dus dat weten we niet. En op dat vlak denk ik dat die concurrentie wel
wel voor het hele team geldt. Is er de klik nu gemaakt na die mindere start in de tweede periode? Ik zou zeggen dat het vertrouwen nu wel terug is. Hè. Het zat ook niet echt mee. Die laatste weken, vorige week dan in de blessuretijd, het doelpunt nog tegengekregen. En de week ervoor dat had het even ook winst voor ons kunnen betekenen. Dus het vertrouwen is nu wel hersteld, denk ik. En nu is het op naar de volgende wedstrijden tot aan de winterstop. En dan zien we wel hoe we ervoor staan. Mark Brijs, hoe groot is de opluchting dat die eerste zege eindelijk binnen is in de tweede periode? Ik denk een verdiende overwinning. Dus, het was een moeilijk gegeven voor de wedstrijd met 7 afwezigen. Met een aantal jongens die weinig minuten en heel langdurig afwezig waren. Dus ik denk dat wij de wedstrijd goed hebben aangepakt. Op een moeilijk bespeelbaar veld zijn blijven voetballen. En ik denk dat daar juist het verschil in zat. En ik denk dat de beste ploeg wint. We hebben nog 5, 6 kansen bij elkaar gevoetbald. Dus hadden we het sneller kunnen afmaken, hadden we het beter moeten afmaken in de omschakeling, zeker. Maar ik vind het al heel fier dat deze groep dergelijke prestatie heeft neergezet. Toch was het inderdaad nog knokken tot op het einde, omdat die 2-0 maar niet wilde vallen. Ja, uiteraard. Hè. We hebben nog niks weggegeven, dus het blijft altijd spannend zonder echt dreigend te zijn geweest. We hebben vooral in de omschakeling veel momenten gekend. En daar, dat is mede door misschien wat overhaasting, maar zeker ook door vermoeidheid, hebben die kans niet afgemaakt. Tactisch is er altijd wel wat te beleven bij Beerschot. Nu weer die rechterkant met Dom en François die elkaar goed verstaan. En die François die dan toch weer onverwachts overal opduikt. Ja, ook aan de linkerkant is het juist hetzelfde. Hè. Zowel Alex als Jimmy de Jonge kunnen beide posities bekleden. Ook aan de rechterkant is dat. En wij proberen daar optimaal gebruik van te maken. En het is leuk dat er mooie combinaties vielen. We wisten ook dat de omschakeling bij hun van Leconte en van Cornet die daar dan speelden minimaal was. Dus daar moesten ze gebruik van maken en is ook gebeurd. Is er de klik nu gemaakt bij Beerschot Wilrijk? Je zit snel aan 1 op 9, hè. En dat is ook gebleken. En de klik, ik denk dat wij vooral nu moeten proberen op een goede manier die winterstop te halen. Het zijn nog 2 wedstrijden, 2 belangrijke wedstrijden ook. Om te zien dat wij vooral recupereren spelers en andere spelers blijven optrainen. Zodat wij toch punten nog pakken die 2 wedstrijden. En dan gaan wij een kleine periode op vakantie. Turkije? Eerst nog vakantie en dan wacht er een mooie stage in Turkije. Wat beoogst je nog? Nog 2 overwinningen. Tubeke is de eerstvolgende. Uiteraard, hè. Niks verandert er. Ook ondanks die 1 op 9 blijven wij uitgaan. We hebben deze wedstrijd ook niet aangepakt. Anderen zouden misschien gedacht hebben, we gaan voor een punt spelen hier. Ik denk dat deze groep wilt voluit gaan en is ook gebleken. En nogmaals, ik ben enorm fier dat deze groep op dergelijke gedisciplineerde en mature manier deze wedstrijd heeft gewonnen.